Dit is de tweede in Rosmalen. Deze man en vrouw hebben net de pincode van een vrouw van 58 afgekeken. Bij de servicebalie lukt het de vrouw om de rits van de rugzak van het slachtoffer open te krijgen en weg is de portemonnee. Dan kijk goed naar de daders. Ze zijn blijkbaar voorbereid. Want vlak voor het pinnen met de gestolen pas doet de vrouw een sjaal om haar gezicht. Ook heeft ze een grote zonnebril op. De man houdt meteen erna een krant voor zijn gezicht. En let dan goed op deze man. Heel even is hij goed te zien. De vrouw draagt een witte jas van nepbont. Laat deze twee hier niet mee wegkomen. Dus wie zijn dit?